Welkom terug aan de Sportarena tafel. En achter mij nog steeds de club van de week. Volleybalclub Oikos Oeterremuin. En inmiddels aangeschoven, en ik ken weer overschakelen naar dialect, Robin Freins. En Robin Freins' zijn beschrijving is exceptioneel autosporttalent. Welkom, Robin. Zo, goeiedag. Ja. Club Oeterremuin. Ik had begrepen eigenlijk dat steek ook voor Roeswaard naar het Remuntje of naar het Zwamen. Klopt, dat was ik ook. Dat was ze? Ja, dat was ik. Maar je bent nu terug lekker in Maastricht. Dat kon je ze toch niet missen? Nee, ik mis het te veel. Dat was kort maar krachtig. Ja. Nou ja, dat kan ik. Mooi. Hey Robin, ik zeg net exceptioneel autosporttalent. Daar heb je gezeten, dat hebben we doorgenomen wat ze allemaal gewonnen had. Toen, ik herhaal het heel kort, 3 jaar achter elkaar kampioen. Kampioen Formule 1 BMW Europa 2010. Kampioen Eurocup Formule Renault 2011. En afgelopen jaar Renault 3,5 series. Eigenlijk de opstap, ook zoals het gezien werd, ja, naar de Formule 1. Wat heeft dat kampioenschap, wat heeft dat gebracht? Behalve vreugde en ik neem aan een hoop alcohol daarover. Maar... Nee, dat viel met, dat kwam later. Ah. Maar ja, ik zit nu wel met een voort in de Formule 1. Ik ben reservepiloot. Maar ja, om nu te zeggen van ik zit daadwerkelijk in de Formule 1, nee. Dat is niet wat ik wou. Dat zou zeggen. Ja, zo kwam ze straks al binnen wie ik dat zei. Terwijl we eigenlijk zien het jongensdroom is bijna in vervulling. Maar Dick zegt, ho, zover is het nog lang niet. Ik ben maar reservepiloot. Nee, ja... Het is een rare sport. Met talent, alleen kunst er niet. Nu heb ik wel te blijken dat ik redelijk goed kan rijden als dat ik achterin kampioen was. Maar dan nog, het zien lui die zien die als een soort van pionnetje en die beslissen wat met die gewoon doen. Ik bedoel, ik ben Nederlander. En dan zijn er van de Chinees wat misschien even goed of misschien gaat slechter als mij is. Die krijgen een betere kans als mij, omdat hem de Chinese merd als die gaat zo'n. Ja, dus dat hebben ze het over televisierechten. Daar hebben ze het over als ze een stoeltje wil hebben in de Formule 1, boetetalent, moest ze een bak geld zelf al met nummer aan sponsorschap. Crisis in Nederland, dat hebben ze gewoon niet. Nee, inderdaad, zoals huurs wat van geld allemaal speelt in de wereld, daar was niet zo blij van. Ja, het is misschien wel leuk om aan te geven, het team Sauber was ze dus nu reserverijder voor Bes geworden. Wat ik toch een felicitatie vind en een applaus trouwens, want hij stopt de Formule 1 en ja... Bestaat onder andere uit Gutierrez, een Mexicaan. Ja. En die heeft gewoon de rijkste man van de wereld achter zich. Carlos Slim, ja. Ja, wat heet hij allemaal, die man? Ik zou begonnen weten, die weet niet wat om te doen met zijn geld. Nee, maar die heeft KPN het eraan. Ja, hij heeft 40% van KPN gekocht. En ja, volgens mij bezit hij als Mexico, denk ik. Dat wordt wel zwaar. Ja. Ja, nee, ja. Dus ja, als de zonneman erachter heeft staan, dan is het vanzelf... Ja, als 20, 40 miljoen is tientje voor hem, dus ja. Ik is niet tegenop. Nee. Maar is het dan niet toch een compliment dat een team wie Sauber zegt van, hey, luister, uiteraard, we hebben dat geld ook nodig, we gaan ons niet beter vullen, maar we willen dichter wel bij hebben. Ja, ze zien nog blij dat ik erbij ben in het team. Ik word helemaal met open armen daar ontvangen in de fabriek. Maar ja, dan nog, ik vecht voor mijn positie en ik wil een positie over daar in het Sauber team. En of dat gaat lukken, dat weet ik niet. Iedereen heeft ons gezegd van dat kunt maar goed. Maar wie de titel zal zich draaien, dat weet ik bij God niet. Dick is ongeduldig. Nee, ja, inderdaad, dat ben ik ook. 21 jaar, die wil ze rijden. Ja, ik ben bang dat ik dit jaar niet veel gaan rijden, omdat ik nu reservepiloot ben. En ja... Ja, vertel eens even de mensen toe eens, wie zit de beste reserverijder? Wat betekent dat? Want volgens mij gaat ze wel gewoon met naar iedere Grand Prix. Ja, ik moet zeker met naar iedere Grand Prix. Ik heb toevallig vorige week gekregen dat ik niet naar de testen moet gaan. Is dat jammer? Want dat is kennismaking met de auto, lijkt me. Ja, maar ik ga niet rijden. Als ze dan zeggen van ik ga niet auto, gewoon hoeven niet in te stappen. Ja. Dus dat is ook niet fijn te huren. Maar ik moet naar elke wedstrijd ook gewoon. Dus ik zit er op mijn stoel en ik kijk naar een tv, eigenlijk. Ja, die kriet dus ook niet bij de trainingen. Of heb je nergens een moment dat ze in de auto kunt zitten? Behalve als hij ziek is of wat dan ook. Dan moet hij invallen. Nee, ik dacht echt van, hij heeft in ieder geval de kans om iedere Grand Prix even
in de auto te testen, het gevoel te krijgen. Nee. Dus het is puur de bespreking, puur Ja, wat ze zus en wat ze metmaakt. Ik maak alles met. Ik heb de radio, ik koptelefoon op, dus ik kan alles luisteren wat ze allemaal te zeggen hebben. Dus daar leert ze ook veel van. Alles wat ze door moest nemen voor ze de wedstrijd ingeven. Want ze praten zoveel tegen dich. Dus dat ze 3-4 keer per run tegen dich zeggen wat ze moest doen op het stuur. En dan hebben ze 400 knopjes. Dus dat moest ze wel begrijpen. Ja. En misschien hebben ze Maar wel... dat is toch wel gewend, hè? Want ik heb begrepen dat is toch de raarste inhaalmanoeuvres als er in een gesprek bent met die... Ja, dat heb ik vorig jaar al een paar keer gedaan. Ja. Dat vond ze wel grappig. Dat vind ik ook wel. Zet het heel nuchter, dat vond ik wel grappig. Ja. Die hebben die testen gedaan, de beste die als rookie-test gedaan voor Sauber en voor Red Bull. Mm-hmm. Daar hebben ze heel veel, daar hadden ze het net over die knopjes, die moesten dan, die kreeg zo'n stuur Ja. en dat moest ze helemaal uit de kop gaan. Ja. Dat moet automatisch. En dan het Sauber en Red Bull hadden een verschillend stuur. Ja, de ECU dus moest met werken. Wat ze alles kunnen veranderen in auto's allemaal hetzelfde, maar iedere numpet anders. Dus ja, je kan niet bijvoorbeeld zoveel, een stom voorbeeld, pit limiter is bij Red Bull box limiter. Ja. En dan zien nog zoveel verschillen. Dan hebben ze 50 tot 60 knopen op het stuur zitten. Dat lijkt me bizar. Ja, en want ze zeggen soms, als je het moest veranderen, ja, verander maar eens, ga naar Monaco als tussen de vangrail doorrijdt. Ja. En dan voor bestuur kijken, als ze voor bestuur kijkt, dan hangt ze meestal in de vangrail. Ja, Dus ze dat moet is echt echt weten, 50 knop op gevuld dat ze weten waar die zitten. Ja, Ja, dat kan dan niet anders. ja, want vorig jaar het Red Bull heel veel problemen gehad met het kersysteem. Het ging altijd kapot. En ik heb toen met de rookie duig heb ik per runde misschien 4 of 5 keer het kers reload systeem moeten veranderen. Omdat de batterijen, wie minder ze rems, wie minder snel geoplaaid. Dus dat moesten altijd veranderen. Dus dan moesten ze wel iedere keer bezig blijven zien. Ja. Wie hebt ze dat ervaren, dat die testen doen, dat traject nu naar dit seizoen? Hè? Had ze dit verwacht, wat er nu gebeurt, of had ze meer verwacht? Meer gehoopt, uiteraard. Nou, ten opzichte van vorig jaar, begin Ja. van het seizoen? Nee. Ik had vorig jaar gezegd, als ze de lease zag, we allemaal meedeed, van Bianchi, Beurt, al die grote jongens hadden allemaal een Formule 1 contract, of ook ongeveer reservepiloot. Dat denk ik van, ik kan er niet tegenop als ik van Formule Renault 2 eraf kom. Dat wordt een stap, dat wordt 20 seconden per ronde sneller. En zo hebben ze allemaal aan gort gereden. Ja, dat heb ja, Af en toe letterlijk. ja, maar... maar ja, ik had dat zelf nooit verwacht. En ik ben er niet een jong die zegt van, ik kan het doen en ik ga naar je wedstrijden winnen. Nee, ik kijk wat goed komt. Ja. Maar wat was die verwachtingspatroon voor dit seizoen, wat nu gaat komen voor 2013? Had ze verwacht dat ze al een stoeltje had in de Formule 1? Of was dat alleen maar hoop? Of hoe had ze gedacht dat ze nu zou staan? Want ik zei eens van, ja, dit is niet wat ik wou. Maar dan denk ik van, wat was die verwachting dan? Ja, ik had echt gehoopt op een vaste racestoel voor dit jaar. Ja, maar Dick was alles behalve naïef. Die was nuchter. Dick wedstrijden om de knaken geven. Ja, en dat is juist het mindere van de sport. Ja, dat is echt kloot, hè? Dat talent niet... Ja, dat is zo. Het is niet verhaal. Ja, bizar. Dick is derde dus nu, achter Hulkenberg en Gutierrez. Wat is dat Hulkenberg voor hen? Hulkenberg is, vind ik persoonlijk, een van de beste piloten van de Formule 1 veld. Ja, die heeft ook alles gewonnen wat er kost wonnen in zijn carrière. GW2, noem maar op. En die zit nu in Formule 1 en ja, ik denk dat hij wel weet gaat komen. Ja. En hij praat beter het Nederlands dan mij. Die praat beter Nederlands dan Stig. Dat is niet normaal. En dat is een Duitser. Ja. Hoe kan dat? Hoe is hij opgegroeid? Ja, die gaat van 50 of 100 kilometer van de Nederlandse grens af en hij heeft lang bij CRG Holland gereden. Dat is een kaartjaren. Ja. En ja, hij praat vloeiend Nederlands. Ik heb nog wel het Maastrichts accent, maar hij is dat echt Nederlands. Ik weet dat er in Kerkrui ook veel mensen wonen die praten beter Duitsers, de meeste Duitsers. Oh, dat weet ik niet. Ja, dat weet ik goed ervaring. En nu had ik verwacht, en volgens mij tegen ook, van als ze dan reserverijder bent, doe kent niks, dan moest je gewoon afwachten. Hè? Ja. Dus het is net zelf al, in principe kom ik het hele jaar niet naar rijden toe. Nee, ja, ik heb wel misschien 2 of 3 straightline tests. Dat ze naar Italië toe gewoon, meestal is op een vliegveld of wat dan ook.
Dat ze gewoon rechtdoor moest rijden en hebben ze gehad van 400 sensoren op de auto plakken. Van die rekken wat ze meestal hebben bij de testen. Dan zie je van die grote rekken wat bij de zijkant of de achtervleugel zien. Die meten de windsnelheid en dan moet ik een cruise control opzetten, want je hebt ze ook een auto zitten, cruise control. En dan stoppen bij 250 of bij 220, ligt erom wat ze wel hebben. En dan moesten ze terug afremmen, mogen ze inderdaad ongeveer 13, 14 keer per dag doen. Dus dat is maar dat lijkt me niet het leukste. Dat lijkt me nee, een beetje ondankbaar werk. Ja, maar zo is het. En dat kind bewijzen, we spreken ook mijn oma doen. Gas geven en terugkomen. Ja, dat is niks spannend dan. Ik ken die oma niet. Ik ben het McFurst. Ja, dus het is jammer. Super nanny. Ja. Nee, maar ja, ik merk het ook een beetje aan dicht. De baalst er een beetje van. Want de best dus bang dat ze eigenlijk in de Formule 1 zit, maar er helemaal niks mee te maken hebt. Nee, kijk, ik baal. En maar die dit jaar, wie het nu het ziet, dat die dit jaar niet een auto zal stappen voor een West te rijden. Nu is iedereen die nu rijdt in GP2, World Series en Formule 1, die ontwikkelt zichzelf door en door. Maar ik zo'n stel. Ik ontwikkel mezelf niet. Dus als ik eind van de jaar weer terug bij de rookie-test kom, ja, iedereen is een stap vooruit gegaan en ik niet. Dus ik heb even nu. Maar waarom is de GP2 is normaal meest logisch dat ze dat er neerverduizen als ze in de positie voor dicht zit. Ja. Waarom mocht zich geen GP2 of kent zich geen GP2? Het ook wel met centen te maken. Het ook met centen te maken, ja. Daar hebben ze toch ook geen sponsors voor? Als ze zoiets wat GP2 kost. Ja, welke bedrag hebben we daar? Voor een jaar ik heb best al snel 1,5 miljoen kwijt. 1,5 miljoen? Ja, ik heb geen 1,5 miljoen. Nee, maar volgens mij hebben ze wel 3 jaar kampioen. Hebben ze natuurlijk wel een hoop bijeen gereden. Nee, helemaal niet. Dat is geen prijzengeld. Eén keer bij Formule Renault 2 liter. Ja. Daar wordt het prijzengeld 500.000. En met dat geld, dat kroeg ze van de Renault. En met dat geld kon ze doorgaan gewoon naar World Series. Dat hebben ze zich ingekocht in de World Series. Series. Ja, maar als ik dat kapuutje niet gewonnen had, kon ze ook geen World Series rijden. Ja. En nu en de afgelopen jaren, want ik dacht dat ze 7,5 of 8 ton had bieken tikken. Toen die kampioen was geworden? Ja. Nee, de prijs als ze kampioen was, is een test bij Red Bull. En die heb dat is de prijs? Dat is de prijs, ja. En als Formule 1 test is ook al €204.000 kwijt. Wat een bedrag zeg, dat is echt bizar. Maar dat wordt de prijs en dat wordt een leuke dag, maar ja. Hey, maar dan weet ik de oplossing. De Gutierrez zit toch in de auto. Dicht is met de grote sponsor rijden. Het is zelf wel een Mexicaan, dus ik denk het niet. Ja, nee, de vriend. Maar dan zeg je, de leuke dochter. Dat is natuurlijk ook een snelle manier om dicht op ben. Ja, dan weet ik het. Nee, ja, ik moet eerlijk zeggen, ik had zoiets. Hey, Robin Freins, onze nieuwe man in de Formule 1. Maar wie stikt het nu neer? Dus liggen de kaarten toch net weer iets anders. Ja, wij is nu blij. Bijvoorbeeld als er een voetbal het ganse jaar op de bank zit. Ja, daar kreeg zijn geld nog wel bijgetikt iedere maand. Ik niet. Nee. Dus die zijn al niet blij, maar laat staan. Als ze dan nog eens... en dus zijn ze aan het begin van die carrière en de weer eigenlijk een jaar tegengehouden nu. Ja. Dat is irritant. En ja. Of de moest natuurlijk gaat in die glaasjes doen als ze met die jongens gaat drinken. Nou. Ja, Kees voorbij, ja. Kees voorbij. Nee, ja, ik weet... Wat moet er gebeuren? Er zijn mensen die kijken naar dit... Ik luister me niet. Er zijn mensen die kijken naar dit programma. Er zijn ook mensen met geld die kijken naar dit programma. Hoeveel hebben ze nodig om bijvoorbeeld in een GP2 in te stappen? 1,5 miljoen? 1,5 miljoen, ja. En godverdomme. Als ze zoiets... er zijn nog een paar zulkes vrij. Gelijk Caterham vechten ze nog voor. Er zien 3 ploten om vechten. Ja, de ene cup met 15 miljoen aanschuiven, de andere met 20, de andere weer met 22. Ja, maar dat draai je om. Is er nemers van die rijke lui die al in de autosport zitten, die exceptionele talent zijn en zeggen van, hey jong, kom dik eens bij mij. Ik heb de mijne achter mij zo'n. Als ze mij gewoon... Nederlandse meid. Ja, als ze mij gewoon sponsoren, dan wel ze ook een truc hebben. Maar ja, als ze bijvoorbeeld in Chinees gaan sponsoren, hoeveel bedrijven zitten wel in China? En hoeveel bedrijven zitten in Nederland? Telt snel op, denk ik. Ik heb ze onlangs we hebben in de krant kunnen lezen met Jos Verstappen. Samen zijn wat zegt hij dan over dit soort dingen? Ja, het was wel een andere tijd.
toen hij hem game. Ja. Ik vind Jos ook, hij was ook een heel goed talent. Hij had een beetje ongelukkige momenten gehad in zijn carrière, vind ik zelf. Maar ik vind hem altijd een hele goede piloot geweest. Alleen ja, ik heb met hem aan tafel gezeten en ja, eigenlijk is het gewoon een beetje afwachten en hopen dat gaat gebeuren. Ik bedoel, hij had een contract voor reservepiloot. En er zal een eerste wedstrijd in een auto, omdat volgens mij en een andere, ik kom even niet op de naam, die had zijn nek gebroken bij een test. Dus die kon niet instappen. Dus hebben ze Jos gevraagd. En zo gaat dat. En Jos zit in de eerste 3-4 wedstrijden in de auto en dit had het gehoord. En de andere is terug fit. En dan hebben ze gezegd van ja, Jos dit het gehoord, blijf maar even langs de kant staan. Zo werkt het. Ja, maar dat kan hier ook nog gebeuren. Of dat kan in die geldstromen iets gebeuren. Waardoor ze zeggen van stap in, Robin. Maar ja, de laatste 10 jaar is eigenlijk niet meer echt een ongeluk gebeurd. Nee, maar ik bedoel ook in die geldstromen. Er gaat zoveel geld in om. Daar kan natuurlijk ook een king in de kabel links of rechts komen. Zal dat niet bij de Mexicaans zijn? Nee, dat denk ik gewoon niet. Nee. Ja. Ik zou echt niet weten. Wat duist ze nu dan om in topvorm te blijven? Wat hebben ze voor zichzelf voorgenomen aan dit seizoen? Dit jaar? Ja, ik ben gewoon veel aan het trainen en ik ga gewoon veel met het team. Ik heb een paar fitnesskampen met het team zelf. Ik ga vaak naar de fabrieken in wil. Dus, in Zwitserland ervoor? Ja, ik ben wel bezig. En dus, het is altijd wel leuk om naar de auto te gaan. Hè. Dus wie is de auto in elkaar maken en dan hebben ze 2-3 weken nu van de vleugel te maken. Ja. Het interesseert me toch wel, want ik heb ook op werktuigkunde gezeten en ik heb ook altijd achter die apparaten gezeten. Dus het interesseert toch wel wie ze dat doen. Ja. En zit ze al nog in het krachthonk? En wat is? In het krachthonk? Ja, ik train veel, ja. Is een Formule 1 sturen zwaarder als de Renault 3,5 serie? Nee. World Series, de Renault 3,5 had geen stuurbekrachtiging, Formule 1 wel. Ja, weegt nog steeds de vork. Ja, maar de nek is wel het sjoerste. De nek is veel te veel duur, ja. Als er 1,5 uur in de auto moest zitten en heb ze 5,5G tot 6G optig, dan net dat wel pijn doen. Ja, dat geloof ik. Dus dat is een speciale training voor. Ja, samen met een trainer. Ja. Nou, Robin, ik ben er toch een klein beetje van ontdaan. Ik denk dat we ook eens gaan kijken naar een nieuw sport voor dich. We gaan dadelijk oefenen met kickstartspel. Of ze een beetje kunnen voetballen. Heb je al op voetbal gezeten vroeger, hè? Wow. Wie ijsde? Wie ijsde, ja? Ja. Met de F'jes. Ja. Ja. Zeker. Reed ze toen zelf al, of niet? Hij gaat er serieus op in, ik denk. Ik weet het niet. Nee, 6, 7 jaar is gaat te vroeg, denk ik. Ik word begonnen toen ik 6 was. Ja, maar ik denk niet naar het voetbalveld toe, of wel? Nee, ik was 11 toen ik de eerste keer in de auto van mama reed. Ja, nu werd het leuk. Ja. Nee, ik zou zeggen, mensen, als je een bijzonder autosporttalent wilt steunen en je hebt nog een zak met geld, ja, bij mij is dat nog in deze tijd. Ja. Je weet wat je gaat melden bij mij. Ik verwijs je door naar Robin. Net. Absoluut. We gaan nu kijken wie Robin zijn voetbaltechniek is. En dat gaan we doen met het kickstartspel. Maar 1 keer applaus voor Robin Freins. Het is zover het kickstartspel met Formule 1-coureur Robin Freins tegen de rechtsback van VVV, Guus Joppe. En natuurlijk onder muzikale begeleiding van de volleybalclub Oikos Oeteremün. Robin, als niet-voetballer, gestichte keus. Beginnen of niet beginnen? Niet beginnen. Nee, laat Guus beginnen. Guus, dan moet ik nog even erbij vertellen. Aankop Aziz Kaluta met 300 punten, 3 pogingen dus, 3 keer in de 100. Dat is niet te verbreken, wel te evenaren. Tweede plaats, jouw teamgenoot Ricky van Haren met 210. En op de derde plaats onder andere een aantal spelers, maar onder andere Sanarip Malki met 200 punten. Succes. Om en om. Is er meer druk? Ja, meer druk. Robin zegt het goed, hij legt de druk bij Guus neer. Druk bij mij. Oh. Kan gebeuren, Guus. Dat is 0. Robin had gelijk, hij legt de druk bij Guus neer. De eerste poging was 0. Robin, succes. Sportief. Ja, ik moet een klein beetje lachen. We hebben net een beetje geoefend en toen gingen ze allemaal in de 90.
Toen dacht ik, verrek, die kleine kan ook nog voetballen. Klein? Ja. Groots in daden. Guus, tweede poging. Dat waren er 70. Ja. Tweede poging, ja! 100. 100! Heel even, Guus, voor de schiet. Ik weet dat het een beetje technisch best. Heb zich met dat ding liggen te kloten. Want volgens mij was het niet echt 100. Maar ja, hij telde maar aan. Dus Ja, wat dat was. Plus. Dingig. 0 plus 100. Ja, moest dat er- 80, 90, 40 en door de wortel van. Ja. Zeker. Derde poging, Guus. Ja. Jezus zeg. Ik moet zeggen, je schande. komt op eenzame gelijke hoogte met Marcel van den Bunder van Rode JC, de algemeen manager daar. Nou, dankjewel. We hadden het straks over jouw puntjes, verbeterpuntjes. Ja. Komt goed, hè? Daar ligt hier. De 70, 100, je hebt al gewonnen, maar je kent zelfs nog voor de derde plek gewoon, hè? Dan moest ze nu voor die 100 punten gewoon. De dagwinst is binnen. Oké. Goed geprobeerd, Jammer. Geef ze allebei een groot applaus. Applaus. Robin, gefeliciteerd. In Sportarena kan het allemaal. De Formule 1-coureur wint met voetballen van de rechtsback van VVV. Eenmaal, maar nooit meer. Hè? Hij hoefde hier niet te passeren, anders was hij neergegaan. Juist. Zo bedoel ik het. Ik bedank beiden voor de komst naar de studio. Ik bedank de club van de week, volleybalclub Oikos, voor de komst naar de studio. Volgende week zijn wij weer terug met 2 nieuwe toppers en een nieuwe club van de week. Bedankt voor het kijken en tot volgende week. Hoi!